uitstel tot maandagmorgen 9 uur. Ik heb het persoonlijk veel moeilijker gevonden om deze week goed door te komen dan al die weken vorig jaar toen wij spreken ABN AMRO, Fortis gekocht moesten worden, ING gesteund werd. Het is zoveel makkelijker om de beslissing te nemen dat je een bank gaat redden dan dat je de beslissing neemt om een bank niet te redden. We moeten nu ook niet de illusie creëren dat een buitenlandse partij die wellicht Nederland helemaal niet kent opeens tot veel meer in staat zou zijn dan gewoon 5 Nederlandse banken nu tot 2 keer toe geprobeerd hebben. En als die tot 2 keer toe tot de conclusie komen dat ze geen mogelijkheid zien om de DSB-bank levend te houden op de een of andere vorm, dan moet het wel heel bijzonder zijn als een buitenlandse partij dat wel kan. Voorzitter, ik vind een provisie van 80 tot 90% totaal idioot. Ja, stel nou je bent rekeninghouder bij die bank en de minister van Financiën zegt dit over het beleid van je bank. Dan denk je toch, nou, misschien moet ik naar een andere bank. Nee, misschien denk je wel dat je een kans maakt als je een claim indient. Ook, en daar waren natuurlijk ook al een aantal partijen mee bezig. Maar ik denk dat u veel raarder zou hebben staan kijken als ik daar in de Kamer gezegd zou hebben, nou, 80-90% provisie zonder dat je klant het doorheeft als de normaalste zaak van de wereld. DSB-bank is echt de enige bank in Nederland die zo enorm afhankelijk is geweest voor zeg maar, het eigen maken van winst van dit type verkooppraktijken en dit type provisies. En ze waren zo afhankelijk van precies die ene activiteit die onder vuur kwam te liggen, dat als die dan ook onder vuur komt te liggen, dan is de schade meteen heel groot. DSB moet failliet. Ja, ik zou zeggen dat iedereen die nu spaargeld heeft, als dat mogelijk is, moet ze dat terugtrekken bij DSB. Ik zat in de auto op weg naar mijn werk en ik hoorde al op het Radio 1-journaal dat er over gesproken werd en dat er mensen tegenin gingen. En later op de dag kreeg ik de eerste cijfers te horen van hoeveel geld er al werd teruggetrokken. Nou, dan gaan alle alarmbellen af, ook bij ons. Dan wordt er meteen een team medewerkers gevormd die zich bezig gaan houden met die bank. Heeft u met de Volkskrant gebeld? Nee, ik heb wel gevraagd wie hun bron was. U heeft gebeld met de vraag, wie was jouw bron? Ja, dat vertelden ze me natuurlijk niet. Nee, waarom heeft u dan gebeld? Ja, omdat ik was verbijsterd toen ik dit zag. Ten tijde van Gerrit Salm werden er ook gewoon idiote provisies verstrekt. Dat wordt nu heel nadrukkelijk onderzocht. Ja, als dat zo is. Dan zult u mijn oordeel dan horen, omdat het niet alleen gaat over wat de heer Zalm wist, maar ook om wat de heer Zalm deed. Ook om zijn verhouding tot andere bestuurders destijds. Maar ook hier geldt wat mij betreft de onderste steen moet boven. Omdat ook de heer Zalm er zelf volgens mij belang bij heeft dat er geen eeuwige discussies voortduren over zijn functioneren. Maar we maken de heer Zalm niet af aan tafel bij Pauw en Witteman. Nee. Het is een mens die recht heeft op een eerlijk en zorgvuldig onderzoek en niet op een openbare lynchpartij. En als uit dat onderzoek blijkt dat er van alles niet deugt, dan weten we allebei prima welke conclusie we moeten trekken. We hebben hier een voorbeeld. Ja. 1946, die lopen gewoon lachend hun pensioen in. Ja, nee. Deze mensen uit 1960 die moeten dus heel hard werken. Ja. Nog 2 jaar langer. Waarom is dat eerlijk? Nou, volgens mij word je er allereerst niet veel slechter van, hoor. Als je gewoon kunt werken, ook... Maar Paul kan ook werken. Nee, maar ik vind wel dat dat verhaal erbij betrokken moet worden. Mensen die heel lang in een zwaar beroep hebben gezeten, die daardoor op late leeftijd werkloos zijn geworden of arbeidsongeschikt zijn geworden, dat die hun uitkering niet tot hun 65ste houden, zoals vandaag de dag het geval is, maar tot hun 67. Die krijgen 2 jaar langer dan vandaag de dag het geval is, die hoge uitkering. Ik ga het over een heel ander aspect hebben, dan komen we wel over die zware beroepen heen. Nee. Je wordt gezonder, je kunt langer genieten van je AOW. Ja. Nou, top. Ja. Hou het zo. Ik leid de Partij van de Arbeid, hè? Arbeid. Ja. Ik bedoel, het is niet de Partij van de niet-arbeid. En ik geloof er oprecht in. Dat vind ik nou eerlijk gezegd een beetje flauw. Want de Partij van de Arbeid is er ook om de sociale voorzieningen die zijn opgebouwd door generaties in stand te houden. Maar en niet om af te breken als u toevallig geld nodig hebt. Maar hoe komt u bij dat wij afbreken? Omdat wij doen dit toch een regeling die door iedereen... De menige politieke partij heeft als een Waterloo gevonden met het aantasten van de AOW. Dat kan u ook wel tegemoet gaan. Ja, nou, omdat mensen erop kunnen rekenen. Ja. Maar als je mensen de illusie voorspiegelt dat niets doen aan de verzorgingsstaat, dat niets doen aan de AOW, betekent dat je het over 10, 20, 30 jaar nog precies zo hebt als vandaag.
Terwijl er steeds minder jongeren aan het werk zullen zijn. Terwijl er steeds meer ouderen afhankelijk van zullen zijn. En we doen niks, we zijn blind, we horen niks, we denken dat alles hetzelfde blijft. Die ouderen betalen ook belasting. Nee, meneer Witteman, nou moet u even naar mij luisteren. Die ouderen blijven een vraag stellen. Ja, natuurlijk mag u een vraag stellen. Die ouderen betalen ook belasting. Ja, en van dat geld kunt u ook de AOW betalen. Ja, maar met belasting houdt u de zorg niet in stand. U wilt toch geen belastingcenten aan uw bed? U wilt verpleegkundigen aan uw bed? En die kun je weer uit koopkracht betalen? Nee, want die zitten van een uitkering te genieten in uw verzorgingsstaat. Ja, maar En ik wil dat ze in de klas staan en ik wil dat ze aan het bed staan. En dit fragment is uitgekozen overigens Rick niet van door de ons. Ploeg, hè? Ja, Inderdaad, ja. door Rick van de Ploeg. Ja, die heeft het uitgekozen en die zei... dit staat voor de koers die de Partij van de Arbeid vaart. Bent u het daar een beetje mee eens? Een grap vertelt u al 10 jaar, hoor. Oh ja? Dus zo lang ken ik hem wel. Ja. Vindt u dat uw partij in een deplorabele staat verkeert? Nou... Het is niet echt nee, vind je wel? Nee, dus ja. Nou, nee, ik bedoel, die peilingen zijn deprimerend. Als je geen compromis wil sluiten, omdat je op die manier een prachtig gezicht aan de wereld wil laten zien van waar je eigenlijk voor staat, dan heb je schitterende schone handen, zit je heerlijk op het plush van die oppositiebankjes, maar je hebt lege handen, je bereikt niks.